Een heerlijke kerstmis en een gelukkig nieuwjaar. Ho, ho, ho van de kerstman. Ik wens jullie allemaal een heel fijn en vooral een heel theatraal kerst en een gelukkig nieuwjaar. Met kerst ga je natuurlijk je buikje helemaal rond eten en lekker met familie en vrienden samen zijn. Maar onthoud dat er ook mensen zijn die dat niet hebben. Dat er mensen zijn die buiten worden gesloten in deze maatschappij. Mensen die niet zichzelf mogen zijn, anders zijn. Vier kerst met iemand die je niet kent, maar je wel een warm hart gaat toedragen. Ik wens jullie fijne feestdagen, gelukkig nieuwjaar en ook heel veel warmte. En liefde. Lieve mensen, ik wens u een hele, hele fijne kerst. En vooral een kerst met veel acceptatie. Ik gun iedereen een heel, heel, heel fijn 2023. En hele fijne feestdagen en kerstdagen dus. Geef mensen de ruimte om zichzelf te zijn. En ik hoop dat iedereen een heel fijn 2023 tegemoet gaat. Wat ik iedereen voor kerst wens, is dat hij zichzelf kan zijn. En dat hij met vrienden kan zijn van wie hij houdt. Jezelf kunnen zijn, dat hoop ik dat jullie niet alleen met kerst, maar ook in het nieuwe jaar elkaar ook gunnen. Ik wens jullie allemaal een hele fijne kerst en fijne feestdagen. Ik hoop dat iedereen met de feestdagen en ook daarbuiten zich vrij genoeg voelt om te zijn wie hij, zij, hen is of zijn. Dat is een thema waar ik 100% achter sta. Fijne kerst, fijne tijd. Merry Christmas, ho ho ho!